Leuk als je het Frieske vlogger natuurreisrapport van 24 februari. De vraag is, ken het al of ken het nog net? Nog geen Elfsteden toch? Geweldig. Het is hartstikke koud. Die vandaag gewoon meer zon of zo, jongen. Vanmorgen weet ik nog meer 4. Ja, dat is voor de een wordt uitdaging soms, want ja, ze hadden flat van wetter. Nou, dat is juist het wordt denk ik. Had de beestjes weer vers wetter in elk geval. Ik ben wetter voelt nu. Het mooie is, ze zijn inmiddels al weer aaien ontlezen. Ze in de winterperiode dan lezen ze geen aaien. Maar nu wel weer. Zo. Als we alle 3 vrouwtjes af vanaf een aailijn. En ze zijn echt wel lekker fanatiek bezig met de aaien. En het ben een lekkere aaienbaas, hè? Als een wiekje warm is, dan is het lekker stevig. Dat is lekker stevig heen aaien. Heerlijk. Dank u dukkies. Dank u dukkies voor de aaien. Geweldig. Ik denk zelfs even zien wat de stand van het ijs is, joh. Het natuurijs, dat is bereikbaar. En... Wat is het nou? Want dan ben je dus bij de Jan Durkspolder hier. Dat lijkt je nice dan. Zo, daar is dan altijd de standaard van de eerste toertochten we daar aan houden. En dan zei het, hoe heet die in de markt uit Jennewaard, die zei dan, jongens we gaan gaan. Hoe heet dat alweer? Heel populair figuur uit Jennewaard, maar hoe heet die man ook alweer? Arie Veldboom, dat weet je. Arie Veldboom zei dan, jongens we gaan rijden en dan gaat iedereen hier los hier. Dat is dus waarschijnlijk het wetter deze week. Zit je bomvol met mensen, omdat je dan de eerste toertocht had. 3-4 dagen goed vriezen. Ja? Dan kan het. Dan ken het. 2 dagen. Ja, wat ken dan? Maar schaatsen. Oh, oké. Goal! Nou, hoeveel centimeter hier? 5, 6, 7, zoiets. Ja. Denk het. Mooie helder ijs. Ja, dat is heel mooi, ja. Prachtig. Geweldig. Het is nog 12 uur. Ja, in Riepzerk zullen nog wel kennen, denk ik. Misschien maak ik het dan nog maar even zien voor het ijsreport. De polder bij Riepzerk, ja, dat is natuurlijk, daar ken je als eerste rijden, hè? Of als eerste trotten hier zakje, dat mag ik goed besjogen vanzelfs. Hier heb ik Kando. Kom maar, oppakken, oppakken. Ik hier voor de zekerheid die ik al even de bergskoon onder in, of in ieder geval de heavy duty skoon. Ik denk al we eens een weiland of iets weer trotseren maken, dan ben we er op het taret. Nou ja. Dan weet je maar verrekt weinig reden in hier. Oh zo, ja. Het vriest thuis dan net genau. Nee. Nee, dat zin is ik het sterk. Dus je lijkt naar een wak. Wak er gewoon niet. Oh ja, dat lijkt me gewoon, ja, dat is nog wetter nog. Zo. Ik denk dat ze hier voor mannen wel al onder in West, hè? Maar dat op het stuit, ja. Daar zit gewoon eigenlijk nog wak in, hè? Daar zit gewoon een wienwak. Dus ja. Wat kun je even zien? Zo, hier zit gewoon een gat. Oh, ik ren hier al. Zo. Heb je erop staan? Ja, ik hoor dat. Ja, mooi. Oh god, oh god. Nou.
Nou, Nou, wat een vos hier, hè? nou. Nou, maar snel naar de auto. Hou je maar aan, hou Nee, maar maar even, al het water zit erin. Nou, Dat was toch groot toch? succes. Had ik gedacht, hè? Ja, Nog geen Elfsteden toch? het gaat net om. Het is heel koud. Nee, echt? Ja, dat werd zo net warm geweest. Nee, denk ik. Nee. Geweldig. Ik heb ook zien dat het hier helemaal steken maken is. Heel steken rijden hier. Dat is vanmorgen gebeurd geweest, denk ik. Dat weet je ook bij vanmorgen net. Ja, ja. Ja, je bent vanmorgen rijden geweest? Nee, er waren andere mensen die er doorheen gingen. Dat was wel lachen. Gelachen. Ja, tuurlijk. Hij stapt erop en hij gaat er doorheen. Ja, sorry. Heel lachwekkend. Morgen maar weer proberen. Ja, kom je morgen weer te zien? Ja, we gaan morgen even kijken. Weer lachen? Weer lachen, tuurlijk. Maar ook genieten, vooral genieten. Ja, dan komen we het festival even op zo'n. Zal iets hoekje komen. Ja, dat bent de volle dan, hè? Een beetje zonde dan, ja. Ja. Ik zei al, vermeed je het sensje er een beetje bij, dan kun je het wel vergeten. Maar dat is ik zo. Ja. Ja, inderdaad. Misschien dat verderop nog wat, dat ze daar nog wat, dat net wat stekken rieden is of zo, maar ik krijg wat winter, dus... Dat weer dan het natuurreisrapport van Sneen 24 februari. Vond je het leuk filmpje dan toe omheen? Was het meer zien? Abonneer dan op de Friese Vlogger hier op YouTube. Kan je eronder klikken op abonneren of zo. En dan mis je geen vlog meer. Bestie. Oh. Hier druk ik maar hier. Oh, fietsers, auto's. Oh, bliksem. Bliksempijpen. Geweldig.